Handtekeningenactie tegen militarisering. Die is vandaag begonnen om 11 uur 's ochtends bij het Wilhelminaplein. En dat is georganiseerd door Marlon Regales. Hij vindt dat de militarisering van het Caribisch gebied moet worden tegengehouden. En het heeft onder meer te maken met een opmerking die niet zo lang geleden binnen de IPCO werd gemaakt, waar wij van de extra ook aandacht aan hebben besteed. En daarin staat dat om het Caribisch deel van het Koninkrijk in de toekomst beter tegen mogelijke vijandelijkheden te beschermen, de territoriale verdediging op de eilanden moet worden versterkt, inclusief de aanwas van menskracht. Dat geldt onder meer voor de Caribische militairen, onder te verdelen in de Arumehl en de Koermehl. Maar ook moet er meer worden gedaan met de aanwas, wat betekent dienstplicht. Of die dienstplicht nou ooit officieel is afgeschaft, dat weten we niet. Maar Regales wil dat er niet zomaar een beslissing wordt genomen in Nederland over de jongeren hier in het Caribisch gebied. En wil met een handtekeningenactie daar deel aan die discussie nemen. We zullen van u op de hoogte brengen hoe het gaat met het aantal mensen